joggen. Dat is nu voetbal. En wat ze eigenlijk wil, heb ik eigenlijk al kei lang gewild. Voetballen leren. Ja, dit kind ze, kent het wel. Wil stoel, maar kan niet voetballen. Zullen we op zoek kunnen, ja, tiener die eens kunnen voetballen leren. Ja, we zitten op een voetbalveld, dus dat moet lukken dan. Dat moet lukken. Rugzak met. Voetbal met. En wij gaan op zoek. Nonne, kinderen die eens kunnen leren voetballen. Dat dag. Ah, het is wel gezellig hier. Wat doe je dan? Waarom zit hier eigenlijk allemaal, Jolanda? Van vragen. Ik ben Sjoertje. Christel Keulen. Daan Bouwmans. Tim Nijnans. Tom Schepers. Roel Kraanmakers. Sander van den Hoensteen. En aan deze kant? Jorie Beelen. Ik ben het. Ron Treijen. Marlenis. Tom Daan. Van de Burgervogst. Bart Kuppens. Joost Weijen. En hier is Jolanda. En daar is Lopke. En we zijn eigenlijk benieuwd. Waar we eigenlijk zijn, want we zijn op een voetbalveld, maar ja, daar zijn er een heleboel van. Waar zijn we vandaag? In? Kelpen. In Kelpen. En wie heet de voetbalclub? Kousie. Kousie. Kousie Kelpen. Wat is het te doen in Kousie Kelpen vandaag? Kousie. We hebben een springkus en een motortiet. We hebben met het korte tiet en de winch. Leuk. Hier is ook dribbelen en dan moest ze op een klein bord schieten. En dan moest ze zoveel in één minuut proberen te schieten. En wat is er nog meer te doen? Je moet allemaal wel even wat te vertellen. Chris, hebben we van alle categorieën, van alle teams, moeten dan alle kinderen schieten die dan raak heeft geschoten. Ja, die mag gaan dan naar de volgende ronde en dan gaat er steeds van elke gaat naar de volgende ronde tot er maar één overblijft. Je mag dan met de helikopter mee. Wauw, dat is stoer. Je moet net zeggen, dat liep me erg stoer. En wat heb je nog meer gedaan? Heb je ook echt gevoetbald? Ja, ja? Tegen de leiders. Tegen de leiders? Wat heb je nog meer gedaan? Ja, daar zaten we ook in de twee gaatjes waar we ballen door hem moesten schieten. In de bovenste, dat wordt twee puntjes en de onderste één. Wow, dat ging me moeilijk. Ik word er net over. Ja, is dat niet erg moeilijk? Nee. Nee, maar dan moest je goed kunnen voetballen. Wij willen eens gaan laten zien, want ik wil het eigenlijk wel leren. En ja, Jolanda ook wel. Ik kan tegen een belke trappen, maar dat was het. Ja, maar ik weet niet eens eigenlijk hoe ze tegen een belke moest trappen. Wij kunnen het wel laten zien, want ik deed dat aan met de vuurkant, maar dat had natuurlijk pieden, niet tenen. Ja, oh. Wil ze niet beginnen? Ja, laat eens zien. We hebben de rugzak aan de kant. Wat? Dat nog eens een keer heel in slow motion. Even goed kiepen, hè? En loop ons aan van de zijkant, ja. Oké, de voorkant. Ja. De binnenkant. Ik heb gezien met de binnenkant van de voet. Dat kan ze ook anders zo zitten. Nou, laat eens zien. Zij kan je ook, hè? Doet het geen pijn? Wat is er anders? Wat is het dan? Met de vreemd. Weet je met de voorkant? Wie weet nog een anders? Nog een anders. Oh, nog iemand dan. En daar staat. Oh, de boek. Voor de buitenkant. Kun je ook met de achterkant zitten? Of kijk dit? Ja, dat is klaar. Ja? Ligt steeds aan nu, dat is het. Nou ja. Dus kind met alle kinderen van de buurt zitten. Dat weet ik. Natuurlijk. Dit kind zou nog gaan, laat maar zien. Wat ga je doen? Hey, doe dat nog eens. Dat is niet goed, maar nu wil ik gevangen. Dat is zo slecht. Dat was erg leuk. Wow. Ja. Kijk. En kan ook even zo naar ballen moe gooien op je knie. Dat vind ik. Ik zie het. Ja, dat vind ik leuk. Dat vind ik ook. Je kan het heel stoer. Oh, dat is stoer. Wat is die meeste keren dat ze me moe hebben kunnen gooien? Honger, hè? En dit was dat ook, hè? Ja, zeker. Ja, zeker. Minstens van. Oh, ik ken nog dozen. Ja, inderdaad. Laat maar een steen. Ah, echt hoor. En dit is dan ook. Nou, wat ga je doen? Oh, oké. Voor iedereen een applaus. Ja, voor iedereen een zo'n voetballen. We hebben namelijk een spelletje en dat heet Hints for Kids. En dan gaan we om de beurt naar Jolanda toe.
dan zet het klok aan. Dan krijg je een woord in het woord gefluisterd. En dan ga jij het woord uitbeelden. Zorg. Een geluid te maken. Zorg te praten. Het gaat wel lukken. En je moet proberen om het zo snel mogelijk te doen. Want Buggenhoes gaat gelukkig op de eerste plek met minder dan 2 minuten. Oh, maar dat kind lukt kous. Ik help een kind veel sneller. Ja, hè? Gaat je winnen of niet? Ja! Yeah. Yeah. Oké, dan is het een keertjes. Oké, ik heb de keertjes. Mag ik even? Ken de eerste, kom je dan na? Ik ga de tiet. Doe in. De eerste, kom maar. Goed kieken. Ja? Ja, trommel. Je moet schreeuwen, Moeks. Je moet wel schreeuwen. Kijk goed, hè? Als het net schreeuwen. Ja, goed zo. De volgende. Hebben we er al 2 goed? Kijk goed, tandenpoetsen. Ja, kijk goed, de volgende. Al 3. Oh, dat kijkt goed, jongens. Dat kent ze wel. Slapen! Keurig, de volgende. Tennissen! Al 5 goed, kom maar snel, nummer 6. Oh, jongens, het kijkt goed. Kijk goed. Zingen. Ja, zingen. De volgende. Nummer 7. Sokken. Ja, sokken. Ja, de volgende. Ah? Oh, Jolanda, die is snel. Hé, wat doet dat? Knie. Ja, knie. En de volgende. Ja, dat geeft jij goed. Dat moet ik lukken. Kijk goed. Springen. Springen, ja. Ja, Jolanda, nog eentje, nog eentje. Kom, dat lukt niet. Nee. Iets snel, kom op. Vliegtuig! Keigoed, stop de tietlopje. Wow! Zijn ze, ja, jij dus? Ik slander stil van achterover. Zijn ze binnen de 2 minuten? 1 minuut en 25 seconden! Dit alles werd vastgelegd op de gevoelige plaats. Applausje voor Frank. Het is een hoogtepunt voor de kinderen. De winnaar van de penaltybokaal, dat mogen met ik met. De winnaar van de leiders ook. En dat is nu zelfs een hele grote. We zullen even overleggen wie valt er precies met kind nemen. 3 kinderen, 1 volwassenen. Nou, we gaan in ieder geval even kijken wat we gaan doen. Frank, mogen zich een busje bloemen aanbieden. En ik van harte bedanken dat ze dat weer wilden doen. Applausje voor Frank. Frank, vind dat je nog niet weg bent? Kunnen we een paar vragen stellen? Jazeker. Ja, die kinderen hebben zich helemaal voorbereid, hè? Ja, wat zou je weer vragen? Hoe lang weet je wel? Bijna 3 jaar. Je hebt er snel geleerd. Wie met er nog een vraag, hè? Als 3 jaar voor windkracht is en dan kan je niet goed landen, maar hoe doe je dat dan? Nou, met een helikopter in het veld, dat is eigenlijk met alle windkracht en alle windrichtingen kunt landen, omdat ze altijd met de neus in de wind kunt zitten. En dan kunt ze met een vliegtuig net en dan op de baan volgen. Oh ja, dus dat is fijn. Als alle vleugelvliegtuigen al aan de grond moeten staan, dan kunt ze met een helikopter naar vliegen. Dat is wel leuk. Daar is ook een vraag. Er is een vraag. Wat is hem nog? Ja, okay. Maakt niet uit. Het is moeilijk om in een helikopter te vliegen. Het is in ieder geval veel moeilijk als een vliegtuig. Ja. Het is een onstabiel vliegtuig. En een vliegtuig zelf met vleugels, het is altijd stabiel. Vraag jij waarom ik graag een helikopter wil vliegen? Waarom wil je graag een helikopter vliegen? Nou, het fascineert me.
een beetje spannend. Ja. Ik heb een vreugdcamp. Dus is wel vaak op tv, hè, en dan heb je een achtervolging. Hè, en dan gaat de helikopter zo tussen de buim door en weer omhoog en tussen de bergen en zo. Heb jij dat ook goed gedaan? Nee, maar kent ze met een computer, kent ze dat heel mooi maken. Oh, dus dat doen die niet echt? Nee, oh. Dat is te gevaarlijk allemaal. Oh. En jij gaat nu dadelijk degene met mij een helikopter dat gewonnen is vandaag? Ja, met 3 kinderen en 1 volwassene geluid. Oh, wat leuk zeg. Waar gaat je dan over vliegen? We vliegen hier omhoog rechts, over Horn. Want daar moet ik morgen naartoe en dan wil ik even kijken. Dan komen we via die kant weer terug. Oh, oh ja, erg spannend. En wie lang duurt het dan? Ik denk tussen de 5 en de 10 minuten. En een vreugdje. Okay. Stel, ik wil ook leren wie zijn helikopter maar zo. Zit dan lang op school? Ja, het moest ongeveer 2 jaar voor trekken. 2 jaar. En moest denk ik ook... Mocht dan de hele tijd in een helikopter zitten? Nee, nee, heel veel achter de beuk zitten. Oh, maar Lopke, hè? Ik ben een ding, hè? We hebben over een spaarboekje. Hebben we nog 25 euro staan van die tante? En nog het 5 euro van oma? Ja. Lukt dat? Lukt dat? Als ze nog een paar sponsordiensten zijn, geeft dat. Dus het is eigenlijk kei duur. Ja, het is kei duur. Oh, dat is voor ons voor later, hè? Dan willen we allemaal een helikopter leren vliegen. Met we gaan even kijken wie die andere in helikopter wegvliegen. Ja? Oké, moeten we daar aan de kant? Klinkt zo'n gewaar, ja. Frank, heel erg bedankt. Bedankt, ja, en succes. Voor de tijd. En ik geloof dat je nu snel weg moet. We gaan nu weg, ja. Oké, nou. Of zijn er wie die al 4 keer gevlogen hebben? Ik ga nu met. Met een helikopter of met een vliegtuig? Met een helikopter of met een vliegtuig. Wat maar? Ah, wel met een vliegtuig. Met een vliegtuig? Ja. En waar ben je toen hier geweest? Griekenland. Griekenland. Ja. En wat is het schoonste? Helikopter of vliegtuig? Ja, ik vind vliegtuig van je ook wel schoon. Maar ja, dit steekt nu het beste in mijn geheugen. Dus dat wel, nu even helikopter. Nu vindt ze de helikopter het schoonste. Ja. Hij is ook een goede voetballer op het Kelpie. Ik ben volgens mij in de spits. Klopt dat? Ja, dat klopt. Zie je dat? Dat zijn we een manier van lopen. Ja. Zeg maar, wie is die naam? Edwin Rutjes. Edwin Rutjes. Ja. Edwin, is dit voor de eerste keer dat je gevlogen hebt? Nee, ik heb toch al vaker gevlogen. Al vaker? Ja. Volgens mij heb ik dan al hier Europa gezet. Nou, niet heel Europa, maar al van je lijn. Noem eens een paar van de lengen op wat je geweest bent. Italië, Turkije, Griekenland, Portugal. Fijn, ik hier al. Wie best eigenlijk in de zon aan het werk. Maar dat zijn allemaal zuidelijke landen. Maar nu in de helikopter. Was dat voor de eerste keer? Ja, dat was voor de eerste keer met de helikopter. Ja. Wat is het schoonste? Een lijnvliegtuig, of het een grote, of deze helikopter? Nou, de helikopter, kent ze toch wat meer zin. Even die naam volgen. Ja, Bram Raamakers. Bram Raamakers, Bram. Voor de eerste keer dus gevlogen. Had ze schrik? Nee, eigenlijk niet. Ook niet ben je de moe gewoon? Want dat liep toch wel spannend, hè? Ja, dat was ook spannend, maar... was ook spannend, maar niet echt schrik, dus. Niet echt schrik. Toch wel een beetje. Een beetje puur. Ja. Ja? Oké. En hoe woon ik met deze jongen, ook in de voetballer ABN AMRO, best niet bij Ajax? Nee. Hoe komt ze dan aan dat schoen truitje? Ja, dat heb ik gekocht in de winkel. Even opnieuw, hè. Dat heb ik gekocht in de winkel. Dat is een prachtig ding, werkelijk hoor. Maar nu wil ik weten wie Stig heeft. Stefan Schoeten. Stefan Schoeten, een echte kelpenaar. Ja. Oké. Okay. Zeg Stefan, en de hoeveelste keer is het dat je gevlogen hebt? De eerste. De eerste. En hetzelfde als Tine Buurman. Ook een beetje schrik? Ja, ook een beetje toen er de bocht in ging. Oh, toen er de bocht in ging. En toen dacht ik natuurlijk, direct gaat dat ding naar beneden vallen. Ja. Maar het is allemaal goed afgelopen en heb schelpen schoen van boven zien liggen. Ja.
Jongens, hartstikke bedankt. En ik zou zeggen, veel succes met het voetballen. Ja. Bye. Doei. We zitten er eigenlijk nergens. Ja, dat wil ik zien. Ja, hoi. Lisanne. Nicky. En ik ben Sjoerd. En Christel. En Christel. Lisanne en Nicky die gaan nu gelijk als schuifje iets vertellen over voetbal, of niet? Ja. We zien niet op voetbal de hele dag. We proberen om te leren voetballen en we willen eigenlijk strijden dat de meiden meer gaan voetballen. En dan hebben we hier natuurlijk twee stoere meiden. Het perfecte voorbeeld. We gaan best niet gewoon volleyballen. Ja, ik vind voetbal gezien, ja, leuker de raams en ja, dus met meer mannen gaan. Ja. Meer een teamsport. Ja. En doe, waarom is toch voetballen dan? Ja, eerst woonde ik nog ergens anders en toen zaten mijn klasgenoten en vriendinnen op voetbal en toen ben ik groep bij gegaan. Dus gewoon dat je dan samen met hun kunt voetballen, oké. Okay. En zit jij nou in een meidenteam of eigenlijk gemengd? Ja, zit eerst zo in de avond, zo echt dan met jongens, maar nu zitten we dus allemaal in de team, dat is heel leuk. Oké, okay. En wie oud was je? Was? 8, 9, 9. 9. 9. En welke klasse speelt je nu? Met die. En met die. En speelt je dan allemaal tegen meidenteams of ook nog tegen gemixte, wel jongens met? Vorig jaar tegen... Jongens en meisjes, maar nu alleen tegen jongens. En is het dan, ook extra stoer als dan wint? Ja, want de jongens menen altijd dat ze kunnen winnen. Ja. En als wij dan... Meent je eigenlijk altijd dat je kunt winnen? Met voetballen? Nee. Nee? Zijn het eigenlijk... Heel voorzichtig. Zijn het eigenlijk hele stoere meiden? Je is beter ja zeggen, want... Ontzettend! Ja, inderdaad, ze zijn stoer. Dus, voetbal is eigenlijk wel een sport. Wat gaat het meer over vertellen? Ja. Voor een hele chic doelpunt of voor gestoord in het veld? Of, Oh, wacht, hebben ze een middenspeler en hebben ze een spits? En een keeper? En een achterbeste? Ik ben veurstopper. Dus de stopste bal weer? Liek me eigenlijk wel in. Ik moet eigenlijk zorgen dat het achterveld dan geen bal. Ja, logisch. En doe? Oh, kijk. Dat vind ik nu echt stoer. Ja. En je mag hele stoere jongens nemen. Nou, voilà, zo luister. Hè. Wat heb ze tegenbieden? Tennisrek. Even kijken. Goh. Ja, daar zit er in. Een tennisrek. Dus dit dicht zit op tennissen. Ja. Waarom vindt zich tennissen leuk? Ja, we moeten eens een keer proberen. Ik vond het wel heel erg leuk. Want er moest ook meer lijnen komen. Oh ja. Moest er veel lijnen bij tennissen? Nou, lekker raam. Goed dat het tegen is. En met tennissen zit ook in de, net als met voetballen, in een ABCD. Klopt dat? Nee, dus ja, nu blijft hij. Of blijft hij? En in welke groep speelt ze dan? Ja, de leeftijd van 10 tot 12 jaar. En wisten ze er goed in? Rob, zet er ook! Ja. Ja, heb je het gewonnen al ooit? Ja, niet echt gewonnen, maar we waren een keer het tweede uur op het Limburgs kampioenschap 3 keer. Nou, ik ben niet zo heel goed, maar ja, ik doe het even voor de B. Oké, goed. Limburgse kampioenen. Volgens mij, hè, Lokken. Zit dan Nederlandse kampioen. Klopt dat? Voetbal? Niet voor voetbal. Tennis? Nee. Handbal? Volleybal? Zaken? Ik weet het stiekem. Hij mag net mijn onder het springen, vertelde mij. Ik ben Nederlands kampioen. Dans? Dansmarietjes? Dansmarietjes. Wauw. Christel, vertel dat eens, wow. Nou, ik dans nu al 4 jaar. Ja. En eerste jaar gewoon groeps. Tweede jaar ook goed groeps en nu ben ik als 2 jaar lang ben ik wel. Ja, dus in het tweede jaar ben ik achtergekomen dat het ook een paardansen was en dat vond ik wel leuk om dan te doen. Paardansen? Met wie doe je dat? Ah, en wat doe je dan precies? Doe je dat, gaat de benen omhoog gooien? Ja, heel erg anders is er dan groepsdans. Want in een groep heb je minder plaats om dingen te doen. Heb je meer plaats en dus heb ik ook andere sprongen. Het gaat voornamelijk bij mij om sprongen, dat is bij mij moeilijk sprong.
En dat sprongen, ik heb sprongen heb ik van een keer hier op de schouder komt er een, zij dan zitten. Uh-huh. Op de schouder zitten. Is dat zeker een heel klein meisje dan? Dan ben je gewoon dus. Nee, natuurlijk niet. Wat van? 9, 8 jaar. Kent ik dansen lokken? Ja, joh, maar dat is niet echt om even hoes te schrijven, maar... Nee, ik vind het eigenlijk wel heel erg leuk. Ik heb geleerd van dansen, van tennissen. En dat voetballen eigenlijk ook voor meiden. Strijden voor de meiden. Ja, Dat waren leuke hobby's. Zo leuk om dat even te huren, Jolanda. Lokken, huren. Ik huur een helikopter en ik heb een idee, Lokken. Ik wil ook een helikopter hebben. En mijn oma, die heeft nog 4 euro, die vind ik ook. Ja, ik wil vooral even met helikopter naar Amsterdam. En dan gaan we die 4 euro...